Hallo iedereen, welkom terug op mijn kanaal. Ik ben Caroline en vandaag ga ik deze make-up tutorial voor jullie voordoen. Het is een hele felle zomerse look, maar daar hou ik echt van. Ik houd van felle kleuren, felle make-up looks die toch wel draagbaar zijn. Die er niet over gaan, die het gewoon heel erg fleurig en heel erg leuk maken. Deze look die breng ik ook ter inspiratie voor NYX, want NYX heeft de Face Awards en ze zoeken een Beauty Vlogger of the Year. En ik zou heel erg graag meedoen met deze wedstrijd en daarom maak ik deze video. Dus op hoop van zegen, vinden jullie hem leuk en vinden de mensen van NYX hem heel erg leuk. Nu kan je verder kijken naar mijn video en dan zie je welke producten ik heb gebruikt en hoe ik de make-up heb aangebracht. Alvast heel veel succes met het uitproberen en veel plezier met de video! Ik heb mijn foundation al aangebracht en ik heb mijn wenkbrauwen al bijgetekend. Ik ga vandaag echt in de diepte meer over mijn oogmake-up en mijn lippen, omdat ik toch wel een hele felle, leuke, zomerse oogmake-up wil voordoen. Jullie kunnen onderaan, zal ik de link zetten naar mijn foundation routine en naar mijn wenkbrauwroutine. Dan kunnen jullie die daar ook bekijken. Dus ik ga beginnen aan mijn ogen. Omdat ik vandaag toch wel een felle oogmake-up wil doen, ga ik eerst een MAC Paint Pot aanbrengen. Omdat de basis dan al gelegd is en dan houdt de kleur veel beter en gaat die ook veel feller uitkomen. Ik gebruik de kleur Stormy Pink, zo'n oud roze. In mijn crease breng ik altijd graag eerst een vrij neutrale, matte, topige kleur aan. En dan ga ik een donkerdere kleur aanbrengen in mijn ooghoekjes, om daar toch wel iets meer definitie te geven. Dan ga ik starten met de felle kleuren en ik ga deze kleur Caitlyn Rose gebruiken. Deze is een Makeup Geek Foiled Eyeshadow in een hele mooie paarse kleur. In het midden van mijn ooglid ga ik dan de kleur Masquerade gebruiken. Onder mijn ogen ga ik eerst een zachte schaduw aanleggen met ook een oud roze kleur en deze kleur is de kleur Petal Pusher. En dan ga ik de kleuren van bovenaan mijn oog ook onderaan zetten. Om mijn binnenste ooghoekjes toch iets lichter en iets feller te maken, ga ik een totaal andere kleur gebruiken en ga ik deze groene kleur Fantasy gebruiken. Dit is een hele lichte kleur en die heeft enorm veel highlights. Zwarte eyeliner om het intenser te maken. Dan gebruik ik deze Baked Blush van NYX. Deze is in de kleur Chiffon. Ik vind dat deze echt een super mooie kleur heeft. Deze is niet te roze en die loopt perfect over in je zachte contour. En dan nog een beetje highlight.
Dan ga ik dit heel zachte roze lippenpotlood gebruiken om mijn lippen een beetje bij te tekenen. En dan ga ik deze Soft Matte Lip Cream van NYX gebruiken. Deze is in de kleur Cam. En deze is echt een heel erg mooie nude kleur. Voilà, en dit is de afgewerkte make-up look. Hopelijk vonden jullie dit een mooie look en durven jullie deze felle kleuren ook te dragen. Zeker in de zomer, als je houdt van make-up, laat het dan ook zien. Toon het ook. Ik vind het echt een kunst en ik vind het echt super leuk om je zo te maquilleren. En het valt mensen ook op en mensen geven je heel vaak complimentjes. Dus heel veel plezier met het maken van deze make-up look. En dan zie ik jullie verder in mijn volgende video's. Tot later!